je mooi zijn. Wacht Marco. Zet het eens op. Wil ik hem afval ook? Nee. Niet te ver niet. En jouw tas en mijn rokken. Je moet het serieus. Jij bent nog koren. Ik kan je mijn rokken. Laat me vertellen. Jij bent nog koren. Ik kan niet je van je rokken. Zij je vertelt. Jij bent nog koren. Yeah! Ik zit uit bien dat ze voor om de trappen naar gaan en zo ja, maar alle bien. Ik zit wel uit. En wat je nog doorgaan afkomt? Hè? Wat je nog doorgaan afkomt? Dat je kan afkomen. Door Mijn haren niet, mijn haren kan afkomen, maar het was dat ja. In welke plek is de mensen? De mannen wat? Dang, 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 dang. Chita manda isomasu. Chita manda isomasu. Babbling up the chita got. Chita got for the stop. Mooi. Hier zo, Mark. Je waren ook niet af, oma ze nog ook niet. Lekker. Dat is er nog wel bij. Oké. Wat gaan jullie nou doen? Wat gaan jullie nou doen? Delarij. Alright. From